volledig Arthur Adam ten Kate. Geboren en getogen Enschedeër. De hele tijd in Amsterdam gewoond en sinds een paar jaar weer terug in het oosten. En ik maak muziek, ik schrijf en ik speel van alles. En daar heb je de kern wel ongeveer te pakken, denk ik. Wat heel veel mensen niet weten is dat je ook een gilde opgezet hebt voor songwriters. En zitten er ook nieuwe talenten bij? Het barst van de nieuwe talenten. Sterker nog, ik heb het 5 jaar geleden ongeveer, dus 5,5 jaar geleden alweer, heb ik het opgericht. Maar ik ben tegenwoordig niet meer de frontman ervan. Dat heb ik overgedaan. Ik kreeg het er gewoon echt te druk voor. Maar het stikt van het talent. Je hebt nou ook in samenwerking met Poppodium Attack in Enschede heb je Top TSG. Dat is een talent- en ontwikkelingsprogramma. Dus die kunnen zich elk jaar ook melden. Dus er worden er 5 tot 8 mensen gecoacht. Ook echt om de nieuwe singer-songwriter belofte te worden. In ieder geval van het oosten en hopelijk van heel Nederland. Heb je nog adviezen voor mensen die daarmee bezig zijn en die daar een beetje nieuw in zijn? Het grootste advies is durf als jezelf te klinken. Maar ook durf andere mensen om advies te vragen. Dus dat eerste is echt van probeer niet te klinken als de zoveelste kloon van je idool. En het andere is van heel veel mensen die blijven op een zolderkamertje. En die dan komt het ook niet naar buiten, maar dan gaan ze ook niet vooruit. Pas als je je ding speelt en andere mensen horen dat en die vinden daar wat van. Dan ga je kijken van, hier kan ik nog wat aan werken. Oh, dit is al heel goed, daar krijg ik zelfvertrouwen van. En van het andere, daar kan ik beter in worden. En zo verbeter je jezelf. En dat is belangrijk om het niveau te verhogen. En wat kunnen we binnenkort nog verwachten van jou? Ik ben bezig met het opzetten van een wat experimenteler band. Dus niet echt singer-songwriter muziek, maar wat extremer. En ik heb een ander gezelschap, een duo met een drummer Stefan Schneider, een Duitser. En dat is een jazzdrummer. En daar gaan we ook met z'n tweeën heel los. We hebben daar onze demo opgenomen, die gaan we in het najaar uitbrengen. En in de tussentijd, ik kom de hele tijd overal weer opduiken. Yeah.